Nikki houdt er overduidelijk niet van om een feestje te geven met de knip op de kraan, want als we de beelden op haar Instagram-account moeten geloven, ontbreekt het echt aan niets op het extravagante strandfeestje. Er zijn geen mokken met het logo van haar bedrijf erop, maar wijnglazen, menukaarten en vlaggen. Met de allerleukste crew van Nederland, onze lieve toppers, schrijft Nikki bij de beelden. Er lijkt maar één voorwaarde te moeten zitten aan meegaan naar dit feestje, het dragen van een wit jurkje. Zowel Nikki als al haar personeelsleden dragen namelijk een witte outfit. Als we Nikki moeten geloven, was het een fantastisch feest. Onder andere Anton en Guido van de Graaf waren van de partij om een moppie te zingen. Dat Nikki een dergelijk bombastisch feest geeft, heeft natuurlijk een reden. Ik ben zo ontzettend trots op alle lieve dames waarmee ik mag werken. In je eentje ben je helemaal niks, we doen het met z'n allen en daar ben ik alleen maar onwijs trots op.